Even kijken of ik dat goed in beeld krijg zo. Dit is geweldig. Dit is een kopie. die kun je voor 2 tientjes kopen of via bol.com. Maar ik vond deze zo leuk. En het is echt, het ziet er helemaal verweerd uit alsof die daar jarenlang gehangen heeft. Hè, de zon. Het is ook van metaal, dus het ziet er heel authentiek uit. Geweldig toch? En het is hartstikke nep, maar het is als decoratie aan de muur. Ik vind authentiek leuk, maar ik heb geen geld voor authentiek. Ik heb geen geld over voor authentiek. En ja, dit is gewoon geweldig. Hij is van metaal. Ze hebben ze ook met opschrift over zendamateurs en over allerlei andere dingen. Kijk, het is echt helemaal verweerd. Hè? Ik denk dat ze gewoon zo'n bordje van daar genomen hebben. En dat zorgvuldig gescand. Maar het is echt, ik ben erg blij mee. Ik zoek er nog een goede plek voor. Ik vind die plek eigenlijk niet zo geschikt hier aan de muur. Maar dat heb ik nog niet. Mijn huis is erg rommelig geworden in de loop der jaren. En de laatste tijd met het slechte zicht blijk ik ook wel heel slecht schoongemaakt te hebben, omdat ik het gewoon niet zag. Ik zie nu overal de spinnenwebben en de dode vliegen zitten in die spinnenwebben, maar de komende tijd ga ik daar korte metten mee maken. Ik wil op de iets langere termijn eigenlijk wel een keer in een tiny house wonen, maar dan moet ik toch wel een hoop spullen wegdoen, want mijn huis staat erg vol en ik heb een heel groot huis. Dus ja, dat wordt nog een dingetje. Maar dit is leuk. Als decoratie. Ik heb nog een paar dingen die ik gekocht heb en nog niet opgehangen. Maar met deze ga ik haast maken. En een van de volgende, met een afbeelding van een kat, die ga ik ook heel snel ophangen. Mijn kamer hing ooit vol met hele kleine fotootjes, omdat ik een fotofanaat ben. Artistieke foto's. Maar het was al een beetje druk. Dus uiteindelijk heb ik de muren egaal geschilderd in verschillende pastelkleuren. Gewoon over het behang heen. En de drukte eruit. Dus er hangen nog maar een paar fotootjes. Kijk, deze mooie foto's die hangen er al sinds dat ik woon. Die ook.